Welkom, lieve mensen, hier in de kerk van Koewacht. En de kerk van Koewacht is een kerk die uit nood geboren is. In de Eerste Wereldoorlog moest hier een noodkerk gebouwd worden voor de Nederlandse bewoners van Koewacht, omdat ze de kerk in België niet meer konden bereiken. Eerst een noodkerk en later deze stenen kerk. Nood is er vaak in de wereld, helaas. We zitten, terwijl u kijkt, in de 40 dagen tijd. In het jubeljaar van de hoop. Er is een prachtig logo gemaakt. En in deze tijd, zo voor carnaval, noem ik het vaak de Polonaise van de hoop. Alle mensen van alle continenten verenigd in een soort, ja, wat is het? Samen op weg zijn of is het een vreugdedans? Ik noem het niet voor niks een Polonaise van de hoop. Maar hoop is natuurlijk heel belangrijk. En als je dan kijkt naar deze tijd waarin we nu zijn, als u kijkt, de 40 dagen tijd, dan zijn die 40 dagen zijn ook van een symbolische betekenis. Als u 40 tegenkomt in de Bijbel, mag u gelijk denken aan nieuw leven. En dat kent u, want ieder nieuw mensenleven begint met 40 weken zwangerschap. En dan is daar het nieuwe leven. Zoals Jezus 40 dagen en nachten in de woestijn was, net als Mozes op de berg Sinaï. En dan is daar het nieuwe leven, het leven van hoop. En daar hebben wij het nu over. Kijk, de 40 dagen tijd is natuurlijk een tijd ook om je spiritueel te vernieuwen. Met gebed, meditatie, lezing. Een soort woestijnervaring zoals Jezus die in de woestijn ook heeft gehad. Om daar natuurlijk sterker uit te komen. Maar, zoals Augustinus zei, vasten alleen maar voor jezelf, dat is gierigheid. Geestelijke vernieuwing, alleen maar voor jezelf, mag je ook je vraagtekens bijzetten. Het moet niet een soort zelfgenoegzaamheid zijn. Maar we leven als sociaal wezen in verbondenheid met anderen. En er zit aan dat vasten met wat je uitspaart, dat andere element van de ander helpen. Aalmoezen geven of geven tegenwoordig aan goede doelen. Denk bijvoorbeeld aan de vastenactie. Hier is zelfs Vlaanderen altijd zo'n ontzettend succes. En dan is het ook goed om stil te staan bij die hele grote, wat onbekende organisatie Caritas. We hebben er allemaal wel eens van gehoord, heel vaak in die oude benaming, het armbestuur. Naast de parochie, in de parochie, met de parochie is er altijd een Caritas-instelling die op het niveau van onze dagdagelijkse leefwereld hulp verleent. Het gelaat van Christus laten zien. En ik ben niet voor niks gaan staan hier bij de statie in de kruisweg van Veronica. Vero Icona, de ware icoon, het gelaat van Christus. Juist in haar dienstbetoon laat ze het gelaat van Christus zien. Die afdruk die achterblijft op die doek die ze gebruikt om het lijden van de mens te verlichten. Dat is Caritas. Dat is vasten. En dat is nieuw leven. In het jaar van hoop. En we mogen hopen dat er een dag komt dat het allemaal goed is. Maar dat zal zo 1, 2, 3 niet gebeuren. Dus ons goede werk blijft nodig, steunend op ons gebed. En ik wens u en allen die u dierbaar zijn een hele mooie, rijke tijd naar Pasen toe. En als ik het dan heb over die kleine initiatieven,
Dichtbij, in het dorp, de buurt waar je woont, dan zijn er van die hele mooie initiatieven die makkelijk over het hoofd worden gezien of waarvan de betekenis onderschat wordt. Maar ze zijn er en het is goed. Hier in Koewacht staat bijvoorbeeld achter in de kerk, in de Mariakapel, een mand. En dan kun je mooi houdbare boodschappen instoppen. En de Caritas zorgt weer dat het netjes bij de mensen komt die dat hard nodig hebben. En we vertellen lekker niet wie dat zijn. Ze hoeft niemand te weten, het is goed dat het gebeurt. Mooie tijd wens ik u. En straks zalig Pasen.